We zijn hier aangekomen bij deze zaal achter me. En hierachter wordt Shift 2 Unleashed op dit moment gespeeld. Maar niet door zomaar journalisten. Hierachter spelen namelijk de community. Echt de mensen die verstand hebben van race games. Wij gaan heel even kijken wat deze mensen ervan vinden. Ik zit hier nu naast de mensen van NeedForSpeedFreaks.nl. En dat zijn dus echt de mensen die er verstand van hebben van Shift 2 Unleashed. En ik ga eens even vragen wat zij nou van de game vonden. Jongens, jullie eerste keer dat jullie het spel hebben gespeeld. Wat vonden jullie ervan? Ja, het is sowieso beter dan Shift 1. De feeling is beter. De helmetcam die vernieuwd is dus. Dat is echt een stuk beter dan Shift 1. Oké, okay, want wat houdt die helmetcam precies in nu? Ja, dat je het echt vanuit je ogen ziet en dat je, ja, je ziet de helm ook een stukje in je scherm. En het beweegt mee in de bochten en alles, dus dat is echt een hele grote verbetering. Oké. Jou ook bevallen de hele speelsessie net? Ja, het is vooral duidelijk merkbaar dat ze echt aan de handling hebben gewerkt ten opzichte van Shift 1. De developers zijn net dat ze er erg van hebben geleerd, dus het is een goede verbetering. En als jullie nou Shift vergelijken met bijvoorbeeld andere race-spellen, wat is nou het verschil daartussen, zeg maar? Kunnen jullie dat misschien aanduiden? Ja, het grootste verschil is wel de helmetcam. Echt de ervaring van zelf de racer zijn. Echt het realisme van de speler in het spel, zeg maar. Ja, het bijbotsen, schudden van de camera en als je een bocht ingaat, dat de racer meekijkt als het ware. En net zoals bij Hot Pursuit bevat ook deze Shift 2 Autolog. Kunnen jullie misschien precies zeggen wat dat is voor de mensen die het nog niet weten thuis? Autolog houdt gewoon alles bij wat je doet in de game. Houdt je tijden bij en deelt die met je vrienden. Dus als een vriend van jou een tijd heeft verbeterd op een baan, dan krijg je een berichtje van hij heeft je tijd verbeterd. Je kan hem nu weer verslaan, zeg maar. Dus, Shift 2 gaat er een stuk dieper in, op in dan Hot Pursuit. Het gaan ook delen van de baan, tijden gaan ze tracken, zeg maar. En het wordt gewoon veel dieper op ingegaan, zeg maar. Oké, dus maar het wil dus eigenlijk zeggen, het verhoogt, zeg maar, het concurrentiegehalte tussen de vrienden. Om elkaar zo snel mogelijk te verslaan. En is dat verslavend? Ja, houdt wel het spel een leven, zeg maar. Het heeft een hogere replay value dan andere race games. En dat is wel echt een voordeel. Je kan echt comparen met je vrienden en echt, dat is echt cool gedaan. En bijvoorbeeld nu met Shift 2 heb je dan echt dat rondetijden gaan uitmaken. Ja, honderdsten van secondes. Nou, dat is echt cool om dat bij te gaan houden en te verslaan van je vrienden. Ja, precies. Oké, nou laatste vraag. Heel simpel, gaan jullie het spel kopen? Sowieso. Jazeker. Ja, dat gaan we zeker wel kopen. Ja. Oké, heel goed. Shift 2 Unleashed ligt vanaf eind maart in de Nederlandse winkels.